Nu Sinterklaas weer terug naar Spanje is het tijd om de kerstboom in huis te halen. Al werden de eerste kerstbomen dit seizoen al een poos geleden verkocht. Wij zijn 24 november begonnen met het idee, met de wetenschap eigenlijk, dat de mensen die zitten erop te wachten. Ze zitten echt te wachten tot die kerstsfeer in huis gehaald kan worden. En de 24 zoals ook meteen, die echte liefhebbers, die waren er al heel vroeg. En die zaterdag daarna was aardig. En het afgelopen weekend, nou, het was een gekkenhuis. En dat zal nou komend weekend nog wel een keer zijn. Want ik doe het nou dus 49 jaar. En vroeger begonnen we, zeg maar 10 december de eerste bomen binnen te halen. En dan begon het 12, 13 december wat te lopen. Maar lang niet in die mate als nu. Maar dan liep het tot 24 december 's avonds door. En nu is het 10 dagen voor Kerstmis. Dan is het bijna gebeurd. Dan komt er nog een enkeling, maar de meesten hebben hem dan binnen. En dat denk ik dat komt doordat mensen die gezellige sfeer van Kerstmis, die halen ze gewoon, dat is niet alleen met Kerstmis, maar dat is ook het voortraject, die weken daarvoor. En die sfeer, de lichtjes. Ik denk dat dat voor de mensen een aanleiding is om vroeg te beginnen. Ja, nou, 49 jaar doe je dit al. Ja, waarom? Wat maakt het zo leuk om kerstbomen te verkopen? Ja. Kijk, je groeit er heel langzaam in. Ik ben ooit begonnen als jong ventje met een perceel te kopen en te verkopen. En verlieverlee ben ik gaan telen. En op een zeker moment had ik bijna 10 hectare kerstbomen. Maar ik was altijd maar aan het werken. En dat was op een duur minder. En nu heb ik een zekere leeftijd. En nu doe ik nog de huisverkoop. En dat vind ik gewoon prachtig. Mensen weten me te vinden. En iedereen komt hier met een blij gezicht binnen. En de kerstboom uitzoeken is wel iets heel speciaals, want ze doen af en toe over een kerstboom alsof ze, weet ik het, zeg maar een nieuwe auto moeten gaan kopen. Zo nou kijkt men naar een kerstboom. Het moet precies zo zijn zoals het vroeger getekend werd. Hè. Maar ja, dat proberen we te maken door te snoeien, 3 keer per jaar. Ja, en als je dan hier de kinderen door het bos ziet rennen, dat is ook alleen maar een prachtig gezicht, hoor. Ja, de mensen komen binnen met kinderen en die voelen zich lekker vrij hier buiten en tussen de bomen, verstoppertje spelen. Ik zie het allemaal gebeuren en ik geniet er echt bijzonder van. Ja. Ja, want komend weekend, zondag, staat er ook het een en ander op het programma. Anne en ik zijn allebei bij een koor, bij vokalgroep Transparant. En we hebben het plan opgevat om aanstaande zondagmiddag om 2:30 komen ze hier met een 50, 60 mensen zingen, kerstliedjes. Onder het genot van glühwein, chocomel en al wat meer zij. En gezellige sfeer. Dus we proberen er wat leuks van te maken, ja, zondagmiddag.